In Bangkok, toen ik in Bangkok was, I minister some other churches. was ik aan het dienen in een paar andere kerken. Whenever I go to that church, En elke keer als ik naar die kerk ga, they sing that song. zingen ze dat lied. Open the eyes of my heart, Lord. Open de ogen van mijn hart, Heer. Do you know that song? Ken je dat lied? Open the eyes of my heart, I want to see you. Next year, they sing the same song. En het Open jaar the daarna eyes zongen of ze my weer het lied. heart, Lord. Open the eyes of my heart, I want to see. After 10 years, they Na keep 10 jaar singing that song. Open the eyes of of dat the... lied nog steeds zingen. After 10 years, Na 10 jaar. I went back to that. Ging naar die kerk. They sing the same song. En ze zingen nog steeds hetzelfde Open liedje. the eye. So you haven't seen anything yet? Dus je hebt nog niks gezien? Come on, come on. They keep on singing that song. En ze bleven Open die bij the zingen. eyes of my heart, Lord. They sing that song with Hetzelfde action. lied. Sometimes with action. Open soms the met actie. eyes of my heart. I want to see you. Ik wil u zien. 10 years already, they keep on singing that song. En ze zingen dat lied al 10 jaar. Their eyes are still blind. Open En the hun ogen eyes zijn of nog my steeds heart. dicht. I want to see you. Ik wil u I zien. want to see you. 40 years already. I want to 40 jaar nog see you. steeds. Jesus is coming soon. I want to Jezus komt snel, ik wil u see zien. you. Oh my goodness. Oh, mijn goedheid. Second Peter chapter 1. In 2 Petrus hoofdstuk 1. Oh Lord, my God. Second Peter chapter 1 verse 3. 2 Petrus hoofdstuk 1 vers 3. His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. Met zijn goddelijke kracht heeft ons alles geschonken wat we nodig hebben om te leven in de kennis van Hem die ons geroepen heeft door zijn heerlijkheid en zijn So deugd. many Christians, they are begging to God, Lord, bless me, bless me, Zoveel bless me, christenen bless spreken, me, Heer, bless zegen me, mij, bless zegen me. mij, zegen mij. Oh, give me, give Geef me, mij, give geef me, mij, give geef me. mij. No, Nee. wrong prayer. Fout gebed. Pray, Lord, open my eyes to see the things God already Open given mijn us. hart om de ogen te zien wat u me al gegeven heeft. Hey, shalaba. The Bible said His divine power has given us everything Dat we need. goddelijke kracht ons alles gegeven heeft wat wij nodig hebben. He has already given us Hij heeft ons alles al gegeven. health. Yes, Oh. divine health already Zijn given goddelijke us. kracht heeft hij alles al gegeven. Hey, divine health and divine healing, big difference. Weet je wel, goddelijke hulp. Divine goddelijke healing is genezing. for unbeliever. Goddelijke genezing Divine is voor- health is for child of Goddelijke God. genezing is voor ongelovigen. Goddelijke gezondheid Hello, is voor hello. gelovigen. Let me say it again. Let me Laten say we it nog een again. keer zeggen. Divine healing and divine health is big difference. Goddelijke genezing en goddelijke Divine gezondheid is healing. een groot verschil. Goddelijke genezing For is voor non-believers. een ongelovige. Divine health Goddelijke gezondheid, is for believers. dat is voor gelovigen. Jesus Christ is your healer. Jezus Christus is je genezer. If you accept Jesus Christ as your personal savior, Als je Jezus Christus accepteert als je you don't need persoonlijke healing verlosser, anymore. heb je geen genezing meer nodig. You have divine health. Dan heb je goddelijke gezondheid. You already, Dan heb je al. by His stripes, you are healed. Want door zijn striemen bent u genezen. All you have to do is, if you want divine health, Alles wat je moet doen is als je goddelijke gezondheid wil, every morning, elke ochtend. be careful what you say. Wees dan voorzichtig met wat je Every uitspreekt. morning, Elke ochtend. confess. Beleid. Thank you for your divine health. Dank u voor je goddelijke gezondheid. Thank you, Lord. Dank u, Heer. Thank you for your health. you They voor are gezondheid. new
every morning. Want we zijn nieuw elke ochtend. New every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. One more time. They are new every morning. Halapa. New every morning. Great is thy. They are new every morning. Het is nieuw elke ochtend. Oh Lord, great is thy faithful. Shalapasi. Divine health. Goddelijke gezondheid. You must know who you are in Christ. Je moet weten wie je You bent in must know Christus. who you are. Je moet weten wie je bent. Don't just, Lord, if you don't know who you are, you will say, Lord, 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 heal me, Lord, heal me, Als je niet Lord. weet wie je bent, No, dan zeg je, Heer, Heer, He genees has mij. already given, He has already given Hij heeft het al gegeven. divine health. Goddelijke Just gezondheid. take it by faith. En Walk by stap het faith, in geloof. not by sight. En wandel in Walk by geloof. faith, not En by niet in sight. aanzien. You are a child of Je bent God. een kind van God. Hallelujah. Halleluja. You must know who you are. En je moet weten wie je bent. You are a representative of Christ. Je bent een representant Wherever van you go, Christus. when you see the sick En waar je people, heen gaat, als je de zieken when you see those who are sick, just lay hands and pray. als That's je de it. zieken ziet, Lay leg de hands and handen say, op en free bid in voor ze. Jesus' name. En zeg, Free vrij in in Jesus' Jezus' name. naam. One day free, and als they ze will vrij amaze zijn, and they will come and ask you, hey, what dan happened? zullen What ze happened? meteen Hey, you have vragen, power, hey, man. There's jij no hebt power. kracht. That's Dat Jesus' is geen name. kracht, That's dat is Jesus' Jezus. name. If Dat you is de want, naam van believe Jezus. it. En als je Believe dat wil, Him. geloof That's het all. dan. Dat is alles. You don't need a miracle. You are miracle Je hebt makers. geen wonder nodig. Je bent zelf een wondermaker. Because Jesus Christ is in you. Want Jezus Christus wordt in jou. Don't underestimate yourself. Onderschat jezelf niet. Do not underestimate yourself. Onderschat jezelf You are a niet. child of Je God. bent een kind van God. You are a child of Je God. bent een kind van God. Hallelujah. Halleluja. From this day on, Want vanaf change deze your dag language. Verander je taal. Change your language. Verander je taal. Oh, I'm depressed. I'm ik ben sad. depressief, I'm ik ben lonely. ziek, ik ben I'm alleen, poor. ik ben Change arm. your language Verander je taal. and speak positive. En spreek positief. Stop talking negative and Stop met start negatief talking praten. positive. En ga positief praten. Because nothing is Want er impossible is with niets my onmogelijk heavenly met mijn God. hemelse God. Come on. Kom op. My wife always said, Mijn vrouw don't zegt shout altijd, when you preach. Don't shout. schreeuw niet als je spreekt. But I couldn't control. I cannot kan het control niet myself inhouden. Ik kan now. mezelf niet inhouden. Whoa, whoa, whoa. And Burmese culture, you cannot do like this on En the in de pulpit. cultuur in Burma kan ik dit niet doen op het podium. One day preach, I will show you one, people preach. Op een dag zal ik je laten zien hoe mensen spreken. Good morning, brothers and sisters. Goedemorgen, broeders en zusters. Our God is Almighty God. Onze God is een almachtige God. What a mighty God we Wat serve. een machtige God dienen wij. They don't even move. Ze bewegen niet eens. Say amen. Zeg amen. Glory be to God. Hallelujah. Glorie zij aan God, halleluja. That's the way they preach. En zo spreken zij. That's why denomination leader, they hate me very much. Daarom haten denominatieleiders Because mij I'm zo. preaching, I'm walking and Want dancing. ik loop en ik dans en ik ga het podium over. Because Want where is that song? I like it very much. Ik hou van het lied. There is freedom, and the spirit of the Lord is freedom. Woo! You know why I'm so happy? Because I see my future. I see my future. Omdat ik mijn toekomst zie. Whoa! Woo! I forgot everything now. My goodness. Ik heb alles vergeten. Where's that song? Waar is het lied? Brother, I love you so much, man. Ik hou van jou. The way you smile is enough for me. De manier waarop je lacht is al genoeg. It's so, I don't know. God will use you, man.
God zal je gebruiken, man. Sorry. I interrupt Ik onderbreek het even. your service, but Jullie dienst. let me prophesy something. Laat me iets profiteren. God will use you, God zal je and God will gebruiken. take you nation to nation. En God zal je naar land brengen. And I see you En ik cross zie. the sea. You cross the Je sea. gaat over de zee. Nation to nation, God will Je gaat van God land will naar send you land. nation to nation En God gaat je naar de landen for the sturen. glory of God. Voor de glorie van Prepare God. for it, prepare for it, prepare En for maak it. je This klaar, is a en time maak for je klaar. preparation. Want het This een is a tijd time van for preparation. voorbereiding. Het is een